Hoi, mijn naam is Maartje en op dit moment werken wij met het project De Bijzondere Beer. Ik laat je in dit filmpje een heleboel zien over het project en neem jullie graag mee in waarom en hoe we dit project uitvoeren. Ik heb gekozen voor het project De Bijzondere Beer omdat ik graag wilde werken met een thema rondom burgerschap. Bij De Bijzondere Beer gaat het over acceptatie, jezelf zijn en kinderen komen erachter dat iedereen anders is en iedereen goed is op zijn eigen manier. Een ideaal project voor burgerschap dus. Onze favoriete activiteiten zijn jouw bijzondere knuffel. In die activiteit gaan kinderen categoriseren en op zoek naar overeenkomsten en verschillen tussen knuffels. Ze vergelijken hun eigen knuffel en zoeken naar kenmerken. En de andere activiteit is goed knuffelen. In deze activiteit leven kinderen zich in de hoofdpersoon van het boek, uiten ze hun emoties en bedenken ze zelf momenten dat ze hun knuffel nodig hadden. En ik vergeet bijna te zeggen dat je in het project ook een klasseknuffel kunt ontwerpen en hem door een handige ouder of oma kan laten maken. Wij hebben ervoor gekozen om dat niet te doen, maar zeker een aanrader om wel te doen als je langere tijd met het project werkt. Dus ben je nog op zoek naar een project voor burgerschap of gewoon een project waarmee je met kinderen gaat werken rondom respect, acceptatie en het gesprek openen dat iedereen anders is, dan is dit echt een aanrader. Vooral de bijzondere beer zijn de kinderen dol op. Hij beleeft hier van allerlei avonturen, dus ik zou dit project zeker aanraden.